Concurrentie. Sneeuw is het eten van dit vreemde dier. Dier luidt het maar evenhertig reedborst. In het scherpe gas wils de mannen vrij wat lest het van dust. Ik installeer je de egen en kwarje, zo wat van het stonken. In het kadaver beweegt wat. Een stikmonnig liet ze kopieën van Cornelis groepen daarom. Smeekend joggen ja, nooit haar een heersker omheen. Het binnen breedte, roze mansjes en wiefjes die komen. Hazen zullen ja vaak nog voelen razen. Want Ingen is meer als genoeg. Dichter Cornelis van der Wal wint het Sint-Wurg in Greens. Hier schreeuwt er, meest in de Lietse oerkes, ons in oeuvre. Hij is hikke en tijn in Ljouwert en publiceerde ontnota een dichtbundel. Een neest jonge magneten. Hiervoor kreeg er in 1993 de provinciale prijs voor debutanten, de Verdescurerprijs. Ja, ik ben nog altijd lid van haar KFB. Dus daar ben ik mijn broekbracht. Dat is Fries gewoon laat. Ik heb het wel altijd lezen, ja, Fries kwal dus. Maar het schreeuwen, dat is pas letterboom. Hoe kwam het dat Fries? Nou, ik heb dus een bepaald tijd wel een AFO-cursus gedaan. Ja. En daarna ben ik op de Friese Academie bedarren. En daar heb ik het witboek in de nieuwe stavering opzet. Van A tot Z. Dat heb ik gewoon eens al enig dingen. En toen zie ik direct wel wat van die rare bretjes lezen. Hier en trottoir, paleiestafel in de academie. En ik dacht, ik verstaan daar van rare minnen gedichten niet. Dat ken ik ook wel. Beter, dus. Ja. Nou, zo is dat begonnen. Alles. Regels komen alleen nog gewoon aan tafel. En, ja, ik vind het echt wat onstellerij bij Gelieks in een café te schreeuwen. Zo, nee, dat doe ik dus echt niet. Komt alleen nog jongsleden? Ja, nooit al. Die beelden die komen alleen nog ja, in mijn eigen hollen. En net van Boetman. Ja, soms wel eens wat, ja, maar... Ja, mag ik het zeggen? Dat waar of zo wel een beetje. Of wat het waait, dan komt er misschien wel een beetje wien in. Ik niet echt, zo beginnen. Ik ken het beste schreeuwen ook net al te fleuren. Ik ben nu de... Wat is het beste? Ja. Beetje zielig, dat vinden we wel de meest gewezen. Hè? Ja, mooi. Spietig. In stremen van Sinnojacht en Stoorijn, roen de gouden famkes jongend. Van leefde vleek ins blauwe hinein, taal de jongs is del, doeltongerend. Het leeflijke wezen wie zelfs verdwoen, door mijn eer en engstig zachten. Eer had ik haar bevoen, want het die dat engels om mij tachten, en mij laten dan eer me klinten. Der hongendeerde vrouw in zuterige kleden, haar nekken betelde de rente, voor een Cornelis lees bestien. Ja, we gaan de poëzie horen. Het is meer de vraag hoe we dat schreeuwen, denk ik. Ja. Het wordt door mij schreeuwen dus. Het komt maar het is een hand. En via dit brein. Maar ik denk wel dat ik al eens... Ja, dat is een combinatie van factoren. De goede muziek, die komt direct in. Komt dus wat roeger muziek draaien. Dan wordt het gedicht ook roeger, denk ik. En ook Bigeliks Mozart erop zet. En dan komt weer een leerlijke regel tussen terug, denk ik. Ja, dat zal je analyseren achteraf, hè. Dus dat weet ik zelf ook net al hier. Ik heb direct een brainmachine, hè. Dat ding beïnvloedt de hersenen. Dit binnen dus jachtpatroon. Die kan je zo net zien, die met de eigen dicht was. Die krijg de lampjes zien eigen om. En dan zie je dus bepaalde patronen. Ja, het werkt gewoon echt verfrissend voor het brein, vind ik zelfs. Het brein moet altijd verhoren worden. Nou, door drank of door zo'n ding. Eventueel nog drugs. Binnen het ontspuiten, ja. Maar ja, het brein zou gewoon even net volgen. Het onthoudt wat beter.
Als ik het ophef, dan komen de beelden van Jack Keats naar voren. Ja, het is moeilijk voor te stellen, maar... dingen van heel lang lien die ik al lang vergeten heb, die komen dan... zul je dan niet meer. Ook hier op de straat erin, ik ga elke dag op Fries praten. In de stad hier. En ze praten hier lekker vol Fries als in Ljouwert. Ik ben een onderdeel van het heren ook gehoord. Hè. Ik bedoel, cultuur moest het Ljouwert wel hierin. Dus ja, ik wist het zelf net, maar in de Lietse lettertjes. Maar ik heb misschien ook wel wijs waarom je naar Friesland brengen. Ik weet niet waarom ik hier ben. Misschien is het ook wel een soort vooruitpost van Friesland, de stadgrens. Een stukje ook van de Friesen, dus ach. Nee. Ach, ik weet helemaal uit. Ik ben niet alleen nog maar niet meer hollen. En net die meer dicht, zo slauwer af. Ik ben niet meer hollen. En mijn holle praat Fries. Van binnen. Dus je is die astrologieoordeling. Ja, zeker. Zullen hier ook mijn inspiratie gooien. Je zit net al te goed, want Mercurius veel kant op bemannen. Dus wat je hoort maar net schreeuwen. Zo wordt het populair. Maar ik ken het eventueel ook uitrekenen van, nou, dat is een gunstige dag van beginnen maar eens even te schreeuwen. Ja. En ik voor het uitkomende lid van die bondels. Ja, dat heb ik speciaal dienen, dat bondeltje in 91. Ik heb een goede datum uitzocht. Nou ja, het werken, een prijswoens. Dus dat helpt dan wel. Hoe zocht je zelfs als Fries krichter? Wat voor plak neemt die? Nou, ik denk wel apart. Ik denk net als een binnen die repliekje. Ik ben een echte ouderwetse autodidact, hè, wat dat allemaal gaat. Zou je het een Fries dichter te wezen, vind ik. En dat ik een opleiding gewoon of zo. Nee, ik wil altijd maar wat tussen zitten. En in de kroeg, als ik niks dingen. Daar leer je het wel van. Leer je het in Libië. Hallo. Zoek je een plekje op? Komt zo klaar. Misschien broek ik wel eens een café als een soort vampier. Hè? Ik wil niet dat ik dan zelf een vampier ben. De energie van oormeesken wat binnen. Misschien dat die elke niet dat wel, hè? Om ergens in het gaan met soort meesken binnen. Wat energie op de heim. Bert, heb je er nog een? Wanneer komt die volgende ding mogelijk? Waarschijnlijk in zo'n jondag. Dus nou, begin zo'n jondag. Maar misschien het oren hier ook wel, maar dat is even zin. En waarom zo net? Waarom had de vorige wie in jongen, of waarom had het zo lang door je? Nou, is het lang zoals hier? Het valt daar net. Nou. Maar ja, god. Het moet heel goed wezen. En het samenvat. Dat bier, de dingetjes achter elkaar. Ja, ik ben heel kritischer op mezelf. Het moet wel zo goed wezen dat het door het papier heen baant. Dat ik gewoon draai spot heb. Ja.